Nou, dat zijn leilanden. Dat is wel bijzonder, want ze zijn 200 jaar oud. Nou, dat vind ik toch wel bijzonder, ja. Wij moeten ze nou weer knippen. 2 seizoenen en dan moet ze weer knipt. Dus wat treffen nou natuurlijk fantastisch waar. En als je zo wat voor arbeid nog had, vroeger, dan diende het maar zo'n ding. Maar zo'n slagmes. Dat is natuurlijk orenthee. Dat had wat was. Toen waren er geen hoogwerkers. Nou, dat was pittig werk. Nou, ja, hoe lang dit is is, al? ik denk al de tweede keer dat we dit doen. Maar je beide dan, maar En dat in spul. dit systeem. In dit systeem, maar dat moderne eigenlijk. Vroeger moesten we de leer van de schilder bij op. Maar een oud biel en een oud ijzerzaag. Maar al die gimpjes en klomst in die beam, dat was natuurlijk levensgevaarlijk. Alleen ja, daar waren toen net toen uittocht in de 80 jaren. Want ja, die beamen moesten knippen worden. Toen moest het ook al maar vrijwilligers. Ja. En daar was hij ook bij en ik ook wel bij. En toen was ik jong en knapper. Maar goed, we knippen nog steeds. Daarom had ik een paard op, hè? Ja, laten we Maar het is wel weer mooi om dit te doen hebben. Dat is wel leuk. En dan praat er mooi waar erbij. Ja. Lijkt wel zoals. Nou, dan Maar is je allemaal. pengelen de vingers hier. Ja, no. Wie, Ja. Ja, ik woon nog net meer in het bakje. Dat is ook Nee, je woont niet meer in het bakje? Nee, we maar zijn dat- ziek. Ja? Ja, maar ik ben Dat een fjering, hè? Dat, en aan het jaar zondag. Ja. Nou, Dan moet dat niet meer, hè? nou, daar hou ik maar op, hè. We gaan protte plezier maken hoor. En ik heb groot respect voor die vrijwilligers. Ik bedoel, ik rij betalen. Zij ben je direct rijden voor jou weken. Ja, Dan nou. ben je al mansjes op leeftijd, hè? Ja, de oudste is 28. Ja. Nou, en eerder de 24. Ike is nu 60. Nou, ik ben zelf 60. Sorry, maar nog een hier. En waar is de jeugd? Ja, nog squalen, hè? Oh, die zitten onder een glaasje bier. Die heb ik in het. Nee, dat mag het echt van de oudere garde hebben. we zijn eigenlijk op elkaar stem. Ik ben de chauffeur van de bakje het algemeen. En eerder zo het links, rechts, omheen, omleeg. En wat ik dan knippen kan, knippen we erbij. En soms maar wij als uit het bakje klimmen. Nou, hij kan goed klimmen. Ja, nou, dat mag dus officieel. Dat mag officieel net. Nee, maar goed, we zijn zeker. Ja, want ik Dus zeg je mag wel het. eens wat verder rikken. Ja, je staan er op op. Het jonge atleten. Ja. Ja, Maar dat hoort die jong. Piepjong, hè? Piepjong. We zien het hele dorp, dus je ziet alle dingen die je soms net zien mooi, maar had dat die- vertellen dat je. Nee. Nee, Maar had die nee, man dat niks vertellen door, had die man niks door. Nou, wie is er even? Oh, de veegploegen houden je mee in de gaten. Ik een broer van die, Oh, die harstelt en boven. broers. Aha. Ja, dat blijft in de familie, hè? Ja. Maar en giet dat dan goed? Die Oh, nee, ja, dat is best. Nou weet ik het nog net. ik krijg ook een beetje twijfel. Ja, want hij is de voorzitter van het Sjerkeriet en ik zit dan moet naar het Sjerkeriet als rentmeester. Dus we treffen elkaar nog wel eens. Ja, Dat dan had wel eens ga je- een wat ken je wel. schil, maar dat ben er net rond. Nee? Dat maakt niet. Dat maakt niet. Nou, ik denk dat je hem weer aan de slag moet, want je stapelt alweer aardig op. Maar we moesten toch even praten. De knatsen niet klaar. Jouw knip is zelfs net met mij? Nee, ik ga mijn handen wordt een keer wat molt en dat knippen me gebeurt. Ik ken hem wel, maar de linker, ik ga naar de linker. Maar die man knippen wel, dus ik doe mijn gewone werk op het Kerkhof. Van de weekend naar begrafenis en nou, wat stenen terug zetten, wat opvullen. Nou, misteren zien en dan kom ik maar in het bakje. Dus ja, dit rent perfect zo.